Als het blijft kijken lukt het niet. Wat zeg je? Oké. We beginnen eerst naar rechts. 4 tellen. En de eerste 4 tellen ga ik even voordoen. Met rechts, als we naar rechts gaan. We lopen zeg maar naar rechts opzij, maar ik zal het voordoen. Ja? Dat is rechts opzij, kruis achter, rechts opzij en tik naast. Ja, dus dat gaan we samen in stukjes doen. Heel langzaam aan. Dat betekent, omdat we naar rechts gaan beginnen, dat het gewicht op de linkervoet staat, zodat rechts vrij is. Nu stappen we rechts opzij, we kruisen links achter, we zetten rechts weer opzij en we tikken links naast. Doen we nog een keertje. We gaan de eerste 4 tellen. 7, 8. Stap opzij, kruis achter, stap opzij, tik aan. Gaat dit goed? Ja toch? Zullen we proberen 1 keer op dezelfde manier terug te gaan? We gaan het gewoon proberen. Optimistisch blijven. 7, 8. Stap links opzij, kruis achter, stap links opzij, tik aan. Was dit moeilijker? Nee? Maar we doen nog een keertje naar links, dan zijn jullie een beetje gewend. Dus het gewicht is op rechts.